Vandaag in Kunstzinnig Tijd nemen we een kijkje achter de voordeur bij Vrouwtje Laan van Atelier Vroekes. Vrouwtje hergebruikt textiel. Zometeen gaan we kijken wat zij daar allemaal van maakt. Vrouwtje, we zitten hier in jouw atelier, Annex Werkplaats. Wat doe je hier eigenlijk precies? Nou, ik doe hier heel veel. En eigenlijk doe ik hier twee dingen. Ik word heel blij van dingen maken. Echt zelf iets creëren, naaien, breien, haken, borduren, welke techniek dan ook. Maar tegelijk doe ik ook een hergebruik. Ik maak mij zorgen over wat mensen allemaal produceren en wat we maken aan grondstoffen, wat we daarvan verbruiken. Maar ook dat we allemaal klakkeloos achter de nieuwe mode aanlopen. Dat we allemaal weer nieuw aanschaffen. Dat er een heleboel weggegooid wordt. Dus eigenlijk probeer ik van wat andere mensen niet meer gebruiken. Wat andere mensen naar de kringloop brengen. Of wat mensen weggooien. Dat probeer ik weer her te gebruiken. Ik zie hier ook mooie dingen liggen. Wat zijn dit? Ja, nou dat is iets wat eigenlijk vanaf het begin van Vroekes er eigenlijk al is. Er was een collega van mij die had daar lunch mee in een stoffen pakketje. En toen zei ik, nou wat is dat voor leuk, wat heb je daarbij je? En toen heb ik dat eens bekeken en toen dacht ik, oh, nou dat kan ik ook. Maar ik ga dat dan van materiaal doen wat al gebruikt is. Dus je kunt je lunch erin meenemen. Ik zal het je laten zien. De binnenkant is van een soort tafelzeil. Dat koop ik wel nieuw, want dat lijkt me heel onfris als je dat van iets eet wat andere mensen al gebruikt hebben. Dus dat koop ik nieuw. Maar de buitenkant is van stof en dat is altijd van hergebruikt materiaal. Dus je moet je voorstellen, je hebt altijd je placemat bij je, je bord zeg maar. Je smeert je brood 's morgens, je legt het erop. Je maakt er een lunchpakketje van. Het past altijd door het klittenband en zo neem je je brood mee. Dus je moet je voorstellen dat het zo wat dikker is. Ontzettend leuk. Dus al deze stofjes die ik hier zie, zijn oud materiaal, ja. Hebben ja. Ooit voor iets anders gediend. Ja, dekbedhoesen, dit is een oud laken, dit is een stofje wat iemand dan een restje naar mij toe brengt. Ja. Dus alles wat wij hier zien, hebben mensen gebracht of had jij over? Ja. En ik begrijp dat je ook in opdracht mooie herinneringsitems maakt. Klopt dat? Ja, dat is echt iets wat ik de laatste tijd best wel veel doe. En dat is eigenlijk ook een beetje vanzelf gegaan. Het is eigenlijk begonnen met kinderkleren. Wanneer een kind groot geworden is, dat er een moeder met de vraag kwam, wil je eens van de kleren van mijn kindje, van de baby, een deken maken? Dus heb ik al die kinderkleertjes verknipt en daar een leuke deken van gemaakt. En daarna kwam eens een vraag van iemand die had twee overleden kindjes. En toen heb ik van al die kinderkleren heb ik allemaal stuk geknipt en daar heb ik een deken van gemaakt. Nou, dat is heel emotioneel, maar dat zijn prachtige opdrachten. Ja. Want dan heb ik echt het gevoel dat ik het echt ergens voor doe. En die mensen geven ook aan van dat is zo waardevol. Dus in plaats dat al die kleertjes op een doos op de zolder liggen, ligt het over een bank of over de bed van de ouders. Of ja, en die mensen zijn helemaal blij als ze het opkomen halen. Dat kan ik niet beschrijven. Dan sta ik zelf ook met tranen in de ja. ogen en die mensen ook. En ja, die zijn dan helemaal blij. Ja. Van lapjes, die heeft een moeder gebracht. Een moeder van volwassen kinderen. En die moeder die is ziek. En zij is nu zelf haar zolder aan het opruimen. En zij heeft vroeger heel veel genaaid voor haar kinderen. Dus ze had 6 dozen met stofjes op de zolder liggen. Maar zij zegt, ik kan het niet wegdoen. Want van al die stofjes heb ik kinderkleertjes gemaakt, jurkjes, broekjes. Ze heeft alles naar mij gebracht. Ze heeft 2 dozen uitgezocht waarvan ze zegt van nou, dat wil ik graag in die dekens hebben. Dus zij laat nu door mij 2 dekens maken voor haar dochters. En op beide deken komt ook op allebei de deken komt een trouwhandschoen. En zoals je bijvoorbeeld bij deze ziet, dit is van het trouwkostuum van hun vader. Broek met het zakje er nog in. Dat vind ik dan ontzettend leuk. En dan maak ik ook nog van allemaal kleine stukjes een kussenhoes voor haarzelf. Zij zegt, als ik dan op de bank lig of op mijn bed, dan heb ik mooi een kussenhoes van al die stofjes heb ik dicht bij me. Ja, en dan denk ik, ja, dat zijn
prachtige opdrachten. Ja, dit is een deken vol herinneringen. Zelfs voor mij. Ik ken die mevrouw niet, maar ik herken gewoon de stofjes van vroeger. Ja. Vooral de deken. Ja. En ja, wie herkent niet herinneringen als die op zolder door de dozen gaat? Ja. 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 En dan is het voor mij ook veel meer als gewoon even een tas maken. Of even een leuk kussen. Nee, dit is echt heel bijzonder. Ja. En ik heb er nu al verschillende gemaakt. En die mensen zijn zo blij. Ja. Iemand die dat niet doet, herkent dat misschien niet. Maar dan leg ik het neer. En dan sorteer ik het. En dan laat ik het een poosje liggen. Dan ligt het gewoon op de tafel. Of op de hier ergens of op de kast. En dan laat ik het een poosje liggen. En dan groeit het idee. En dan zie ik het. En dan moet er dan ook energie en zin aan krijgen. En dan in één keer denk ik, oh ja, ik ga die deken maken. En dan gaat alles van de tafel. En dan ga ik knippen. En dan ga ik de compositie maken van, oh, nu moet hier een groene, nu moet daar een gele. En dan verlies ik ook tijd. En dan ben ik ook een hele dag. En dan is het hier helemaal een dikke bende. En dan, ja, dat vind ik heerlijk om te doen. Ja, ja. En dan is hij ook zo klaar. Ja, ja, ik zie achter jou iets heel anders hangen. Een tasje met een prachtig borduursel erop. Maar ik weet bijna zeker dat je het niet zelf geborduurd hebt. Ja. Maar dat hebt hergebruikt. Ja, dat klopt. Dit is gewoon een lege tas. Want een pukkel was. Iedereen herkent die misschien nog wel van vroeger. En dan zie ik in de kringloop een leuke borduursel. Dus een keer een man uit Venlo gehad. Die kwam met een dikke BMW. Dan woonden we nog in het vorige huis. Kwam die met zijn deken van vroeger. Enigskind, zijn moeder leefde nog. Kan je wat met die deken doen? Die had mijn website gevonden terwijl die in Amerika op zakenreis was. Komt voorrijden, heeft zijn laptop mee. Ik maak een heel groot woonkussen van zijn deken van vroeger. En hij gaat gewoon zitten werken bij mij aan de keukentafel. En ik aan de naaimachine. En ik maak een heel groot woonkussen. En hij vertrekt weer en is helemaal blij. Kijk, en ik zie hier ook wat inspirerende boeken liggen. Kringloopgeluk. Ja. Dat gaat dus hierover. Ja, en ik had deze boeken expres hier neergelegd. Omdat het gaat helemaal niet om wie het geschreven heeft of wie het gemaakt heeft. Maar soms, niet iedereen heeft die inspiratie van andere mensen zeggen wel eens tegen mij, nou, ik vind nooit iets in de kringloop. Of ik zie er echt niets in. Of wat moet je toch met al die oude benden? Dus denken nou met kijkers die dit zien van, oh, maar wat maak je er dan van en wat doe je er dan toch mee? Er zijn heel veel inspiratieboeken om zelf ook eens te kijken van, wat kan ik? Want eigenlijk is mijn motto ook van, ik hoef helemaal niet te verkopen. Ik heb een baan en mijn man heeft een goede baan. Maar ik zeg altijd, iedereen heeft die schatten op de zolder liggen. Ik hoop wakker te maken bij mensen. Iedereen heeft zijn huis vol met schatten. En we kopen maar nieuw en we schaffen maar opnieuw aan. Terwijl je soms met een stuk boomstronk of met een poppetje of met een stukje stof. Een oude slaapzak, een oude deken, ontzettend leuke dingen kunt maken. Vrouwtje, we staan bij een kast met allemaal lapjes. En wat werkstukken van jou. Wat heb jij daar bij je liggen? Nou, dit is allereerst mijn lapjeskast. En ik heb geprobeerd, zoals je misschien een beetje kunt zien, om het op kleur te sorteren. Want je wordt er helemaal gek van als je zoveel materiaal krijgt. Een voorbeeldje wat je bijvoorbeeld kan zien is, dit is een jasje wat ik begonnen ben voor onze kleindochter Roos. Is van een slaapzak. Met een gek printje. Nou, en dan zie ik die slaapzak en dan zie ik er al iets in. Dan denk ik al van, oh, hoe leuk zou het zijn om daar een jasje van te maken. Spijkerbroekje eronder, helemaal leuk. Dus daar ben ik mee begonnen. Dus dan kan je al een beetje zien hoe dat wordt. Ik, oh, dat kan dan ook wel van een deken. Dus ik hoop dat jullie het een beetje kunnen zien. Maar dit is dan van een deken. En de achterkant heb ik dan... En dan knip ik hem zo uit dat ik denk, oh, dat is leuk. Die bloem in de midden doe ik dan. En dan ga ik met een accentkleur borduur ik eerst om de bloem, omdat de bloem er nog mooier uitkomt. En ik kan jullie een voorbeeld laten zien. Ik vertelde net dat sommige mensen met hun deken van vroeger komen. Deze deken hier kwam een mevrouw mee en die zegt van, ja, de deken is eigenlijk niet meer helemaal heel. Hij is zo oud, er komen al gaatjes in. Dan had ik hier de gehaakte kleedjes die iedereen nog wel kent van oma.
van vroeger. Nee. En dan ja. komt het er zo uit te zien. Nou, ja. daar geniet ik heel erg van. Mijn vrouw heeft hem nog niet opgehaald, dus ik ben heel benieuwd naar haar reactie. Ja. Wat ik dan heel erg leuk vind, is dan bijvoorbeeld zo'n boek. Echt over hoe vroeger bijvoorbeeld een trui gebreid werd. Wat voor technieken er waren. Hoe mensen aan wol kwamen. Hoe gingen ze dat nou een kleur geven? Maar dan moet hij met mij mee naar huis. En dan komt hij hier.